Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaza.nl. Op de satellietfoto wolken boven Duitsland, maar in onze omgeving vrij weinig bewolking. Het ziet er vanochtend dan ook vriendelijk uit met een flink wat zonnige periode en het blijft ook droog. Alleen in het oosten kan een enkele bui tot ontwikkeling komen. De wind is matig vanuit het zuidwesten en vanmiddag loopt de temperatuur op naar 24 graden. Verder is er een afwisseling van zon en wolken en vooral in het oosten en zuiden kan een enkele bui met onweer tot ontwikkeling komen. Vanavond valt er ook nog een enkele bui, maar in het westen blijft het vrijwel droog en de temperatuur gaat dalen naar 19 graden. En morgen hebben we ook een typische Hollandse zomerdag met zon, maar ook een paar buien, mogelijk met onweer. En het wordt iets minder warm dan vandaag, het wordt 22 graden. Daarbij staat er niet al te veel wind vanuit het zuidwesten. Dinsdag, woensdag en donderdag zijn ook wisselvallige dagen met zon, wolken en iedere dag is kans op een bui. De temperatuur gaat geleidelijk aan weer omhoog naar 22 graden. Dit is Diana Woei van Weerplaza.nl.